Hey Didi. Wat ben je aan het doen? Ik ben op dit moment een nieuwe sensor aan het maken. Ja. En dit is een trill sensor. En die gebruiken we voor als je piloot op een knop drukt. Dan moet je daar zo'n feedback voor krijgen. Dus dan gebruiken we deze trill sensor voor. En vanmiddag hebben we een meeting met Jans piloot Sjaan. Ja. Dus daar ben ik nu op dit moment even een soort van testbordje aan het maken. Wat ik gedaan heb, dus ik heb een trill sensor. Van ja, trill controller, een haptic controller en ons controllerbord ook nog als het algemeen, die later eventueel ook de dipboetwijs zal komen. Mm-hmm. En wat ik heb gemaakt, dus ik heb een knopje en als ik op het knopje druk, dan gaat in principe die sensor trillen. Dus ik schrijf een stukje code voor op het grote bordje en die stuurt dan die haptic controller aan en als ik op het knopje druk, dan gaat dit aan het trillen. En dat kan je ook zien, dus als ik nu het knopje druk, dan gaat het ook trillen. Dus ja, Sjaan zal dit uiteindelijk gaan testen en dan zal ze kijken of ze de trillingen hard genoeg vindt. Cool, thanks voor de update, Roy.